Aan de heer Ayodia, burger van het land, vroegen wij hoe hij kijkt naar de hernieuwde relatie tussen Suriname en Nederland en wat hij hoopt dat er vooral mag voortvloeien uit deze relatie richting ontwikkeling van Suriname. De heer Ayodia antwoordde als volgt hierop. Die mensen, die personen nooit een voet in Suriname moeten zetten. Het zijn staatsgevaarlijke mensen eigenlijk. Hè? En dus op die basis zou ik zeggen nooit meer in Suriname. Zo kort. Ja. Dus gewoon weg. Ze moeten nooit een visum krijgen om hun voet op Surinaamse bodem te zetten. Ja. Zo simpel is het. Maar had u dit verwacht? Nee, ik bedoel, kijk, ik heb altijd kritiek geleverd op alle regeringen. En men moet het netjes houden. Kijk, we moeten het kind altijd op de voorgrond plaatsen. En dus op het moment dat iemand naar buiten treedt, in het openbaar uitingen doet, of zich gaat gedragen, dan moet hij altijd met het kind rekening houden, de opvoeding, dat kind ziet, dat kind hoort. En laten we het kind niet op een dwaalspoor brengen, op het verkeerde pad brengen. En dus alle uitlatingen die wij doen, de woordkeuzes, we moeten erop letten. Laten we voorbeeldig zijn. En als men met iets niet eens is, er zijn woorden genoeg om op een nette manier heel hard naar buiten te treden. Dus En als burger bent u, verwacht u veel uit deze hernieuwde samenwerking tussen Suriname en Nederland? Kijk, op korte termijn niet. Er zijn wel wat eruit naar buiten gekomen. Bijvoorbeeld in verband met de COVID, die samenwerking, die medewerking. Dat is dan nu al gaande, daar hebben we de voordelen gezien. Maar dus andere zaken, als ik naar de minister van LVV heb geluisterd, dan is dat allemaal op lange termijn. En wat nu moet gebeuren binnen de agrarische sector, heb ik geen zicht. Er is geen zicht op wat dat beleid is, wat het beleid inhoudt. En hoe wij landbouwers nu momenteel eigenlijk ons hoofd boven water moeten houden. Dus en dat is nu momenteel wat bij ons landbouwers speelt, het hoofd boven water houden. Omdat wij allemaal nu verliezen lijden. Kijk, iemand kan zeggen dat hij nog wat verkoopt en zo, maar wat wordt verkocht? Een gezin die geen ander inkomen heeft dan de landbouw zelf, voor die persoon is het eigenlijk dat het water gewoon bij de neus is, al is. En die leeft op dag in en dag uit. Men zegt dat de groenteprijzen stijgen of dat het een beetje gestegen is in vergelijking met een paar weken terug. Maar wat is stijgen? Wat bedoelt men met stijgen? De consument zegt ook van dat de prijzen aan het stijgen zijn. Maar wat is stijgen? Ga even na de situatie waarin de landbouwer bevindt, de middelen die hij of zij allemaal gebruikt om dat product op de markt te brengen. Er zijn 3/4 van de landbouwers die afhankelijk zijn van de handelaren. Gaat u op hun bon kijken wat zij ontvangen. Als je de markt rond gaat lopen, als u naar de hoeveelheid groentes kijkt, dan denkt u van wat is er verkocht. En er zijn ook bijna de helft van de tafels leeg. Waarom? Omdat de kosten die men maakt om naar de markt te komen en wat verkocht wordt, dat die de dag niet dekt. Neemt u bij mij, ik ben alleen en die andere tafels zijn leeg.
Ik had altijd gedacht dat, dat de diesel 15 gulden kostte, een sardine. Dus zondag ben ik gaan tanken en toevallig viel mijn oog op de meter. En toen zag ik van diesel is 18 zoveel, dus 19 gulden. Neemt u rond 20 gulden. Ik gebruik om naar de markt te komen 10 liters. Dus ik moet alleen maar aan diesel 200 gulden uitgeven. Standgeld is 35 gulden. Entreegeld is 7 gulden 50. En dan moet ik, oké, ik neem water van huis uit. En als ik iets wil nuttigen, dan kom ik dus 200 gulden benzine, 35 gulden standgeld, 7,50. En als u een kleinigheid gaat nuttigen, dan zit ik zo en zo op 300 gulden. En haalt u dat eruit? Dus vandaag, de spullen die ik heb verkocht, heb ik niet gehaald. Maar dus waarom ik ook op de woensdag kwam is, omdat ik mijn vader is, die is 93, wordt 93. En dus met deze rit, dan ga ik bij mijn vader en doe ik alles voor hem tot zondag. En dus op die manier eigenlijk zeg ik van oké, ik heb mijn benzinegeld eruit gehaald, mijn kosten eruit gehaald. En dan kan ik alles voor mijn vader doen. Dus dan heb ik een soort een compensatie eigenlijk. Hè? Dus dan heb ik niet speciaal dat ik voor hem moet gaan, voor hem moet komen. Ja, dus u doet meerdere vliegen in één klap. Ja, dus Uit die ene rit die u maakt. Ja, ja. En dus als je naar mijn tafel kijkt, de spullen die zijn gebleven, ik kan hem niet goedkoper gaan verkopen, omdat ik dat nu als leid ik verlies. Dan ga ik beneden de kostprijs. Wat zou ik dan moeten? Ik heb mijn productie eigenlijk tot 40% gebracht. Alleen maar dat wat ik naar de markt breng, dat ik alles ga verkopen. En dat ik op die manier een beetje kan draaien eigenlijk. Maar het wordt met de dag moeilijker. Toch? En soms men denkt van het is die groenteprijs is hoog. Maar als je naar de input gaat kijken, de kosten van meststoffen. En alles wat daarbij mee gepaard gaat. Je waterpomp en al die soort dingen, die kosten die gemaakt worden. Wat in Suriname gebeurt is, we hebben niet geleerd eigenlijk om aan administratie bij te houden. Toch? Een gezinslandbouw, man, vrouw, kinderen. Er wordt nooit berekend dat als 3, 4 mensen, 2 kinderen ook naar het veld gaan of zich bezighouden met verpakkingen. 20 gulden. Met verpakkingen, dus de arbeid die ermee gemoeid gaat, wordt niet berekend en opgeteld. Dus als er 4 mensen zijn en als nu een arbeider, dus als je een arbeider nu in dienst neemt, de mensen die dat doen, het minste wat ze vragen is 150 gulden, 200 tot 250 gulden. Gaat u even na als zo'n kind of 2 kinderen dan kousenband gaan plukken en noem maar op, gras uittrekken en zo. En 2 volwassenen, man en vrouw. De kinderen zullen 4 en 4 uren bezig zijn. 4 en 4 is 8 uren, is 1 dag arbeid. 2 volwassenen, niet dat ze alleen maar de hele dag op het veld bezig zijn geweest, maar dan komen ze met hun spullen thuis, kousenband op het veld oosten. Ze gaan tot 's avonds werken, sorteren, bosjes binden. Gaat u al die kosten berekenen? Nat maken, daar benzine of diesel, de waterpomp, de kosten van de waterpomp. 3 uren op het veld bezig geweest alleen maar om te oogsten. Alleen maar om te oogsten. Dan wordt hij gewassen, komt hij naar de markt, dan gaat u hem uitzetten.
En ik had gehoopt om uit die klaarroen vandaag 250 eruit te halen. Maar ik heb nog geen 200 eruit gehaald, ik heb nog hier in de krat. Toch? Ik had 15 pakken boulanger. Ik heb nu 7 pakken nog. Maal 15 gulden, is 225 gulden. Dus gaat u even na eigenlijk hoe. Ik ben alleen, mijn kinderen zijn allemaal uit huis. Maar ik ga ervan uit, de landbouwer die alleen maar van de landbouw leeft, hoe zal die persoon zijn gezin verzorgen? De kinderen moeten naar school, kleding, noem maar op. En u hebt een minister van Landbouw, u interviewt ook soms hun. Maar hebt u iets eruit kunnen halen, een houvast die de landbouwer heeft om verder te gaan? Hoeveel waarin hij moet investeren, dat hij een zekerheid heeft en zo. Het is gewoon weggelot. Maar de landbouwer moet het blijven doen. Want als hij niet gaat planten, dan zit hij helemaal vast. Die heeft geen enkele ondersteuning.